Jongens en meisjes van de Paulusschool, zijn jullie daar? Ik zie jullie niet. Zijn jullie daar? Ja, dan zie ik jullie. Ik ben prins Danny van Knor en Knalpot. En ik ben hier samen met jeugdprins Jesse en prinses Christiane. En wij weten dat wij niet op school mogen komen in verband met corona. Maar wij hebben bij de vereniging 2 dansgardegroepen die het hele jaar door heel hard geoefend hebben om voor jullie een dans te kunnen laten zien. En die willen heel graag voor jullie optreden, maar dat kan niet. Dus daar heb ik wat op verzonnen, samen met Jesse. Wij gaan inbreken bij de generale repetitie van de dansgardemeisjes. Die zijn hier binnen, zijn ze aan het oefenen. En wij gaan gewoon inbreken en kijken of ze voor jullie willen dansen. Leuk idee, toch? Kom, ga mee naar binnen, gaan we kijken. Hallo!
een apparaat gekocht, een carnavalsmachine. Hij denkt zelf na. Dat ding, daar schrijft en